Al wat verstelt en wat rooft en wat jat. Van een oor of zijn volk en dus een king je mat. Wat de kluiters... Goeien, welkom in het Posthuistheater. Ik praat je met Riens Gratema over zijn leven en zijn carrière. Want Jolo het misschien zuiver net, maar het is weer in kwarten wordt er 80. En ik het mooi stadig terug. Juster zeg jou deel 1 van uw speteer. Nou, er valt nog genoeg te praten, dus we gaan maar gauw even van start, Riens. Goed. We eindigen juster met dat fragment van die vervlakking in King Lear. Ja. Heftig stukje theater. En het liep het mij nogal een heftige breuk in die carrière. Van het cabaret en de conferentie naar zo'n heftige rol. Ja. Hoe heeft die in de tijd maken? Heeft er bij opzien? Heeft er ik ontwijfelen van, ken ik dat wel? Ja, ik gie een heel aardig onloopje, want ik was vregen voor de 12 gezworenen. Noord-Nederlands toneel. Ja. We hebben besloten dat we op een bepaalde manier te werk zullen gaan. Laten we ons daar aan houden. Allemaal doe niet zo lullig. Lullig? Wat bedoel je daarmee? L-U-L, lullig. Er kwam Jos T. een keer bij de Sjen in Grijns en die zei van ik heb een plan in de kop en dan zoek ik wat bij die willen. En dat weer dit grootste plan, want dat was natuurlijk een enorme opzet van Jos, dat wist je in Oorskie ik. En ja, ik zal je vertellen, dat toneelspelen heeft dus een mooie onloop in hom, maar die 12 gezworenen, met alle orenacteurs. En toen ben ik erin doen, ik heb daar eindeloos met Jos hoe zitten te praten. Hè, van wat hoort dit in? Wat is dit van man? Wat is dit stadium? Wat is die fase? Wat doen we dan mooi? En hoe speelt... Dus ik heb er mee wrakselen. Ik heb er inderdaad... Ik heb het omkeerd en van de andere kant was jongen en weer. En, maar zou dus direct, ja, ik doe het? Ja, zeker. Ja, oh god, ja, zo ben ik wel. Het is natuurlijk de rol der rollen. Hè? Ik bedoel, Shakespeare, maar dan ik nog King Lear. Ja. Hè? Drama. En die man gaat toch alles heen in die rol. Ja. Hij verliest alles. Ja. Het is natuurlijk prachtig om te spelen. Ja. Ik wil graag nog een stukje zien van King Lear. Ja, graag, ik. Ja. Mooi is het, hè? Ja. En er zit direct nog een stukje aan uit 1984. Want toen speelde ze een rol in De Dream van Pieter Verhoef. Oké. Over de zaak Hogerhuis. Ja, ja. Om even te zien, dat is al jaren echt maar dat acteren ondergang weer is. Ja. En we zijn aan de eind bij de Deer van Hartprecht, de liefste jongste dochter van Koning Lear. Cool! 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 Oh, je bent zo stiegen. Ik heb tongen en geweren. Het hemelse verwulf zo scoren van mijn krieten. Oei, is het voor altijd waar? Ik weet wanneer het hier is en nog lippert. Zij is aan dingen als dieren zelfs. Jongen, ik moet op mijn hiepest wijzen. Ik wat mijn krant onbelangrijk. Wat er ik bad, dan ik bij mattige roes zwijgen. Dus u weet waar de dingen had? Weet Grietje van? Nee. Wie ben ik op het jongen? Nog eens koft de cel in. Dat ging net meer aan. Acteren in een film, dat laatste, dat is dus al jeder, voordat ze die rol van King Lear begoest. Maar de best natuurlijk echt een performer, want dat doet nou ik altijd nog terug. Ja. Is dat gewoon een leuk uitstapje voor jou? Of is het van, nou, dat is eigenlijk... Ach, ik denk dat het niet alleen met oren te mandje net. Als je op het toneel zit, dan... Ja, we hebben toen Tedman, wat ik dan mijn leerskwal zo is hier lang. Nou, daar moesten ze dus typeren. Daar moesten ze... Ik heb diverse oude mandjes spelen, doe ik 24 jaar weer. En dat moesten ze al niet kennen. En dat komt natuurlijk voor in musicals, dat komt voor als zelf een type dorst in die optreden. En op een bepaald moment heeft raakpunten met alle vormen van
theater. En dat komt je dan op zo'n moment bij van pas. Ja. Alleen nog bij die rol van King Lear, dan moest er echt mooi kop en kont echt helemaal niet. Sa heeft het natuurlijk nooit van tevoren, daarvoor nooit dienen op het podium. Nee. Sa ingreven. Ja, en helemaal alles Jan. Ja. Alles Jan wat het vregert. Ja. Wat had het die opleverd, die rol? Nou, ja, dat weet ik net. Nee, wat dat onbelangrijk is, dat vak ik werd vlechtig. Ik al is nog, wiekt het nog zo oor, ik al liekt het nog zo imposant. Het is vanzelf, op een bepaald moment is het put. En dan zit het ergens op een dvd en dan is het voort. Ja, ja, en King Lear is natuurlijk toch een heel soort acteur spelen. Dus, maar nadat hij begon volle meer te acteren, hè? Echt na King Lear. Het zelf ik stikkens kreun, dus het hij net echt de acteur en dijzelf zeg maar meer onzwengel. Dat is ook wel sowieso. Die is de acteur. Ja, dat is je bij de heren. Ja. Dus je daar een man die speelt de sterren van de hemel. Dus waar is die acteur? Ja, nou ja, wat van mij heel onaangenaam weer, dat is op een bepaald moment die zeel heeft niks meer te maken. Die morgen, die wand is dicht. Dan heeft het door die zelf, heeft het door die maaspelers en dan heeft het zien. En dat is voor een man die het altijd destjeet en die meesten communiceert. Horen wil en meenemen wil in zijn wonderlijke wereld, is dat een heel aardige verschijnsleven. Ja? Daar ben ik even aan. Ik ken alleen nog maar die rol spelen. Ik ben die man. En ik ben die man en die blauw ik en die dotsa. En dat helpt hij om er helemaal in te kroepen. En dat zie ik werken, dat heeft een bepaalde bekoring. Maar wat ik trots nee, die had ik een bekoring. Ik denk dat soort acteurs wel jaloers zijn op een man die zit te praten en te jongen. Ja. Daar hingen ze dan beide? Beide? Ja. Dus als iemand die dwingen moest om te kiezen van nou Riens jongen te kiezen? Nee, liever alles. Ja. Ja, liever alles. Ja, dat is ik vind wat interessant. Ja. Toch nog even naar die rol van die koning, hè? Die gaat zo ontzettend diep. Ja. En ik vraag me al, waar helst nou dat waar? Dat speelje van die waanzin. Bist ook zo'n method actor die het helemaal gaat in de emoties van zo'n persoon? Hoe krijg je dat voor elkaar? Waar komt dat waar? Het is een vak. En het publiek natuurlijk liek je dat hoe griezelijke mystieke bron met dat bij komt. Want het is een vak, je lezen en je maakt je een voorstelling van zo'n man. En je spelen wat je denken dat je lezen had en wat die man is. Dus zegt alles wat stinkt, 16 woorden oer en de zwargest van een theatraal ritme en de zwargest van. En die emoties komen vanzelf. Er is natuurlijk allerhande hulpmiddelen bij broeken, die binder ik. Er is zo'n verschrikkelijke moment in die lippen denken en dan. Dat doe ik net. Ik ging daarin en wat dan gebeurt, dat gebeurt. En gebeurde dat elke joen? Ja, dat mat. Ja. Oors 16 joen. Ik heb mijn koning liggen net hier joen, dat ik denk van Riens, nee. Ja. Nee. We gaan even naar iets heel oors daar, Riens. 3 jaar waarom in de tijd. Ja. 2000, dus Simmer 2000. Daar is een hele centrale rol in. Net alleen nog in het zongen, maar ik in het presenteren. En als een soort popartiest wierst op stap. Ik mooie kast. Ik heb even 2 stukjes achter elkaar. Friesland, dan levest die weer her. Vol ben ik weer van der vuur mijn bed. Friesland, vergeet mij net. Wat is liefde van je spettengroen? Is een beken in de tijd? Is de lucht in zuster dagen? Een hot vers in zwarte strijd? Of is de zelfde binnen, moet men het ek beschreven?
is liefde die den mensenleven bloeit. Ja. Ja, Mooi Albert Bonnema. mooi Albert, ja. Het is ook een hit worden, hè, dit vers. Dit heeft vrij lang staan houden. Dit is de vertaling van, ik heb het zelf vertaald, van het lied van Denver en Placido Domingo, Perhaps Love. Perhaps Love. En daar heb ik dus Wat is Liefde van maken. En dat die ik al in dat programma van Simmer 2000, ik, mooi Siep van de Ploeg. Ja. En ja, dat het lang staan houden. Dat is de goede ding van Dok ik weer, eerst dus. Komt wel waarom? Wel, ja. Op die jeetje. Wel, ja. Ja. Hey, door wierst, behalve natuurlijk jonger, een soort gastheer van Friesland. Die iedereen aan elkaar smijt, verbinden met. En dat werkt natuurlijk ook omdat ze ongeveer 3 generaties maar daar opgegroeid binnen, Ja. denk ik. Ja. Maar ik ben angst benieuwd hoe dat beleeft, zijn rol. Want is dat nog artistiek interessant? Alles is op een bepaald tijd natuurlijk interessant. Dat het wat oors is als oors. En dat wil net zeggen dat elke schnabbel om het oneerbiedige wordt, maar als ze zeggen dat het interessant is, de meesten vinden dat net. Maar als het is een barn op niveau heeft en een ding wat heel Friesland eigenlijk overkwam, want dat weer maar dat Simmer 2000 zag, dat wie een wonderlijke happening die ik eindigen, maar dat enorme optreden in het vak hiette dat toen nog. En ja, als dat bad. En ik speelde daar rol in. Ik ben daar een soort eminence grise. Die mooi toch. Ja, ik verbaas mezelf dat ik er weer bij ben. Maar ze komen dan wel bij mij, ergens was toch en dit en dat wat. En dan bezorg ik dat en dan heb ik mijn eerste en dan zeg ik wat, of het nou is Sadog en dan kom je mij ook, kon je het aan vorm. Ja, dat is leuk. Ben er wel eens snabbels, dan roest dat nou zelf aan, Westo zei van nou, dat moet maar net jongens. Gebeurt dat wel eens? Ja, nou ja, die ben er ik wel eens west. Het meer lieke als dat het uitpakt, hij heeft natuurlijk wel eens snabbels gewoon dat het echt het zuurtje bij de boodschappen best. En dat het basically gewoon erop praten terwijl zo'n werk best. Dat het elke artiest in mijn vak wil een keer mooi maken. En ik wil meer zien een keer. En ik. En dat is natuurlijk het leukste net. En dat ben heel vaak dingen die het heel goed vertjennen. Dus wat dat onbelangrijk kist ik nog eens een keer Cesano. Maar dat is het leukste net. Maar hij is wel eens echt van tevoren zijn van nou, dit moet maar net. Jawel, oh ja. Geregeld? Oh ja, ik heb meestal bij bepaalde gelegenheden dat ik denk van nee, daar ben ik echt net geschikt voor. En dat vinden mensen niet net leuk op zich doen. Ik altijd eerlijk zijn. Ja jongens, fijn dat je me belt, maar nee, dat doe ik net. En dat is waarschijnlijk van Jim Jong. Ik maar het beste, ja. En zo kom je hem er wel uit. Ja. Ja. Reclames, hashtag dien. Ja. Brengt natuurlijk mooi wat op voor de BV Gratema. Hij sterk een grens van dit toch ik wel en dit toch net? Nou, het moet wel leuk wezen. Ik heb Peer Denkjes die ik heel grappig vond en die ik mooi nog mooi Freerk. Ja. en dat die leuk, maar als het lulligheid kent geen tijd, ze zoeken nee, dan zoek ik het net wel. We zeggen, krijgt die rol van King Lear. Maar daarna wist zelf ons schreeuwengang. Daar heeft een toneelstuk schreeuwen voor theater Arntje Libben. Ja. Die heel succesvol is. Ik nomineerde voor een nationale toneelprijs. Ja. En als vervolg heeft een solo schreeuwen voor diezelf de Goudvisk. Ja. Daar hebben wij een stukje van. Ja, mooi. We hebben nooit wat kregen met elkaar. En dat is wel nuver.
Omdat er van mij net een mooier famke bestier. Is dan zeggen dat ik vereel op de wier? Ja. Ja, dat is zo zeggen. En als dat zei, dan is dat ik probeer. Kijk, die wil merken en toen voest mij ook ik wel aardig. Als het zegt van een kunstenaar, een schilder begelijks, hè? Vaak zeggen ze ervan, die heeft eigenlijk maar één thema. Een kunstenaar heeft feitelijk maar één thema in zijn leven. Wat er altijd op rondkomt. Als ik daar dan nou vraag, wat is dan die haatthema? Oei, nou was het echt moeilijk, hè? Ja. Mijn haatthema. Nou ja, ik weet net dat het heel weer is. Dus zoals over een schilder of zo. Dat zie ik hetzelfde thema. Dat weet ik net. En het algemene het thema van mij is natuurlijk Libben en meisken. Ik bedoel, ik ben een meiskeman. Dus in feite, ik ben net een verwend besjonger van de natuur. Wat in Friesland ik een soort voorkomt. Ja, daar hebben we een protte van. Ja, ik ben een meiskeman. Dus maar dat is natuurlijk, ik gast theatraal net origineel. Zoals de meeske is mijn thema. Dus zie ik eens nou iets wat unieker is dan dat. Goh, zie mij dan zoek ik toch langer. Hoe nooit denken, maar als dat is een jong door het lopen. Dat is net de bedoeling. Nee, maar misschien kunnen we het daar wat zie je. Wat mij namelijk opvoel, ik bij die oudere fragmenten wel wat heen, is dat het toch altijd, heb ik het idee, dat het wat er is een treestende factor in zit. Ja, maar is dat net een prachtige functie van theater? De factor treest? Hetzelfde als een soort onthullend boek leest. En hij heeft dingen die, dat heeft al eens jong best. Hij heeft dingen waar stinks dat ze alleen nog maar best. En de leest ook, en de stinks de bemeer die dat hebben. Ja. Als je nou op een plank is en je vertelt hoe die zelf en hoe dingen die op reageert, is dit hoe komt binnen. En dat is te let wie is maar de reactie op wat voor laffe dingen als ik die heeft. En dan ben er natuurlijk altijd mensen in de ziel die denken van, ja, dat heb ik. Ja. En ik zie zo de laffigheid. Ik heb maar Gerard Cox een keer een liedje gezongen van dit had ik moeten zeggen, dat had ik moeten doen. Dat je altijd te let binnen, net assertief genoeg om voortendadelijk in die jou wat ondocht of misledigd, voortendadelijk onder te gaan. En als straks jongs, dan ben er een soort mensen die denken, ja, herkennen. Ja, ben ik. Ja, ja. En in die zin is de factor treest of herkenning of bijlcoyeren, want dat is het natuurlijk, is natuurlijk een aardig thema. En ik ben blij dat in mijn programma's een beetje veromvinst. Nou, ik dacht dat misschien ik wel wat te krijgen had, maar wat jij er in die carrière wel eens zijn, is van Ries Gratema wil de dingen vaak altijd wat relativeren. Nou. En het is die jij er wel eens nadroegen van, ja, omdat het dan net dat bietende scherpte had wat we in de jaren 20 zo mooi vonden. Ik ben wel eens lelijk. En ik vind wel eens dit en over dat. Dat is logisch, dat maak ik heel goed. Maar ik vind het op een bühne, vind ik het net zo'n nuttig fenomeen. Lilkwijs of zo. Destijds de spelest. Ik ken net Lil Blauw. Ik heb eens een keer een heel mooi lied maken. Doet Nixon, president Nixon, in Vietnam bombardeerde tijdens de crisis-dagen. En hoe griezelig gemeen lied maken, maar ik ken dat 3 weken jongen, maar na die 3 weken dan denk ik, ik ben het leuk meer. Ja. En het kon best ik wel eens zeggen dat het in deze tijd ook zo volle beter past. Ja. Als 30 jaar. Ja, dat denk ik wel.
dat denk ik, hoewel deze tijd natuurlijk wel die activiteit van vroeger en alert wezen op hoe je bedonderen worden. Als nog juist wat het in Wurg gebeurt, maar die zakkenvulderij en dat soort dingen. Dat vernuver ik mij dat mensen toch een skiep een beetje achter de hekken staan en er net volle meer ontdoggen. En toen weet natuurlijk de Bob op dat hier wel bepaalde bekoring. Ja. Ja. Ik heb een hoorfragment van die. En dat is Geert van Tunen, weer bij Dijdel. In Akrum. En we zeggen daar die vrouw, Carla van der Heijden. Ja. Je zit te zien in een boek wat je hem te jaren maken hebben. De fabels. Ja. Carla die de Oh, ja. tekeningen. En het lied op een gegeven moment een uitspraak die ik tegen hoe vaar lezen wil. Biste Boel, fabels van Riens Gratema. En door heeft die illustratie die in de Ik heb illustraties die en Riens de fabels. Dus het is natuurlijk echt wel een heel duidelijk product van ons twaan. Ja. En we hebben ook altijd behoorlijk goed praten over de inhoud van de fabels. En ja, daar kom ik dan in twa-dienstdoosje bij met mijn illustraties. Fabelschreeuwen het natuurlijk, dat het ik wel iets van onze aard. Een fabel met moraal. Hè. En Friesen is sterk in de moraal. Het mat wat om mijn haken. Hè. Dat is natuurlijk heel leuk, ja. Nou, en de vorm is echt leuk, hè? De dichtvorm. Ja, Dat vies ik heel leuk om te doen. ja. Nou, wanneer moet dat tweede fabelboek er komen? Het er lang komen. Dat hier al aan wezen maat naar. Ja, het hier lang weer. Maar Ja. daar heet dan met het drop voor. Dat is het. Ja, dat is het. Dat kost het zo'n tijd. Dat kind voorlopig echt net weer. We bleven hier. Ja. Ja, blijf meer. Ja, we bleven hier. Wij kunnen dat net meer om, nog een keer verhuizen. Ries. Nee, hè, we alles bleven weer hier. inpakken, dat doen we net weer. Nee. Nee, hè, standplaats achter hem. Ja. Ja, ja. Standplaats Akrum. Ja, ja. Net dus, hè? Nee, dat is juist het nog, hè. Dat mag nooit wat zeggen, want we zijn nog weer voort. Ja, Nou ja, is dat is meest verhoord, maar de is net meer in Akrum. Nee, we werden in Ljouwertwer. Ja, de standplaats Akkerum, dat is Tsingen geweest. Ja. En zo'n verhuizing, inderdaad, dan denk je bij jezelf, dit nooit weer. Maar ooit nou een keer flikken, nou vooruit. Ja, maar wat gebeurt er dan, Ries? Heeft er zo'n onrest in het gat? Als er weer wat mij was? Of heeft het spul gewoon in Akrum? Ja, nee. Wat is er Gewoon, gebeurd? nee, ik kan je spullen gewoon, ik heb een mooie soort nog wennen. En, maar die onrest, ja, ik heb net vaak volle langere zien hier op hetzelfde plak wennen. Hè? En ik ken ik oerse goed. Ik ben eigenlijk geboren uit Van Hoezer. Ik ben destijds van Bedaad, midden op rond te wennen in een mooi stjelpje. Ben ik naar het centrum van het vestingstadje Elburg gegaan, maar net een meter toen. En de hekker, ik ben niet. En dat vond ik leuk. En ik ken dat, ja, dat vind ik een leuke bekomstigheid. Dat je dat aard hebt, dat je graag willen zeggen zoals binnen. Ja. Is dat maar het maatje van vaststellings? Is dat die onrest? Is daar ik onrest van? Ik bedoel, dat was 80. Ja. Kist ik in een camper zitten en we gaan naar de Middellandse Zee en... Nou, dat ken ik wel heel goed, maar net te lang. En ik ken, en als dan zoals die onrest, ik schreeuw en ik doe net uit onrest. Ik pak het om en dan kom ik tot de conclusie dat het allerleukste vind om te doen. Als ik wat aan het schreeuwen ben, en ik schreeuw elke dag in feite, dan... En het slag het eens een keer, het slag het ik vaak net. Maar als die gewoon even dat zegt, dan komt er vaak wat uitroegel in. En dan komt er wel wat in die kop. En dan vind ik dat een aardigheid. En dat kan dan net een luchtbeerte ontstroontje aan. Nee. Nee. En dat zal ik nooit zo worden, Ries. Is het ook gewoon terug, denk je? Ja, dat is nog niet eens, jongen, dat ik dingen zijn die ik net weer mag. Maar ja, Dus maar toch weer dat in de lijn van de verwachting, dat is het verhuizers. Ja. Maar dat bleef zo, denk je, Ries? Die motor om dingen te maken. Dat mag natuurlijk, ik wil net opscheppen, want dat is ik zo vervelend. Maar als het kopje wat goed bloot want daar ben je afhankelijk van. Daar ben je afhankelijk van die lichamelijke conditie en die hasses. En als dat uit is, ja, dan is het uit. En boven dat, als er op een bepaald moment niks meer komt. Als de bron opdroegen is, dan is de bron opdroegen. Ja. Nou, dan ging ik op een bankje zitten, hoop ik. En dan zie ik naar de vogeltjes af. En ben je dan gelukkig?
is het dan ongelukkig? Misschien als ik die behoefte net meer heb om oors te wijzen naar wat het bot is, dat het iedere bot is, dan zit ik daar ook gelukkig maar wijzen. Dan is er in elk geval geen onrust. Wat zit daar nog behaaien? Ik zal weer onder eind daarop verzetten, want je bent, zou men ik wel eens je actief blijven, ben je eigenlijk op vlucht van de deur. Dat is natuurlijk ik zo. Ik naai uit, maar dat hoort natuurlijk net vol. Hij komt achter die jongen. Uiteindelijk wel, maar het is nog net zo vier. Frederik Smink zei er wat over. Kameraad van die, daar heb ik een prachtige met hem spelen in King Lear. Als de graaf van Rustringen. Ja. Hij zit ik weer in Christmirakels, was dienst met de Christ. Ja. En hij zei het wat moois, wat complimenteus over die, maar hij had ik een vraag. Het aardige ervan is dat ik eigenlijk elke keer de Greensjoch ik word weer inspireerd word. En dat begint niet alleen nog al met het spelen op toneel. Maar dat had ik altijd mooi, als ik hem dan zo op zijn sneu aan aankom, zo met de repetities. Wat had er aan? Dan shock even als hij squon, had er weer eigenaardige squon aan. Daar zit weer een verhaal bij. Dat is zeker zijn ijdelheid. Hij wil er ook mooi uitzien. Maar ik vind het wel leuk dat iemand, als je nou de 80 daarin, hemzelf nou heerlijk versiert. En dat dus nog aan hemzelf heeft. En zo. En dat zijn dingen. Ja, het is voor mij voorbeelden die me inspireren. En hebben we het er even over. Hebben we het even over uw ijdele zwakte die we hebben. En zo. Ik ken die stem. Ha, Gonda. Maar wie but? Ze vlijken mij als een hoen. Ze zijn dat ik wit hier in but hier, van het er zwatter wien. Ik zou eens, ik wil eens in een rolsje willen dat er in de drek lag. En dat er, wie ze spreken, in Jurpelsek spelen moest en zo. Want dat zal net zo gauw gebeuren? Nou, ik weet niet dat Ries dat wel vol. Zoest er dat wel vol Ries? In oude rommel spelen of zo, ik zou het hinderen dat er, als je shabby uitjoest of zo, dan moest ik wel een beetje graag een mooie man wijzen, denk ik. Dat denk ik van die. Dat is net verkeerd bedoeld, maar denk ik van die. Ja, oké. Frederik vindt mij een charmeur. En dat is natuurlijk wel een beetje wier. Ik vind dat je eigenlijk er altijd wat ontdwam had, om het van jezelf ook een beetje toonbaar te houden. Mooi. Maar hoe dat spelen in Juttesek, Ja. nou graag. Had ik daar ooit eens een mooie tekst bij bedenken ken, dan wil ik mij Frederik, dan wil eens een dialoog hè, allebei in Juttesek, 2 baanbensies. En dan wil ik eens zeggen hoe prachtig dat werk is. Nee, prima. Ja. Maar de vraag gaat natuurlijk ergens over van, heb je het gevoel dat je de boeien bereikt hast, hè? De boeien, van dat je net meer... Bedoelt hij mooi dat ik dat in mijn spel bereiken In je spel, ja. Ik snap wat bedoeld en ik zoek dat zoek alleen nog wel ondoren. Ten eerste maar de kans krijgen natuurlijk. En je moet dat brengen willen. En ik zet nog de meeste dingen zelf op een rails. Maar ja, dan zit ik mooi. Dus is natuurlijk in Friesland. Ik had een beetje maar de vraag van waar zit er op de wacht zien. Er was net via wij ben je mooi 400.000 mensen die belangstelling hebben voor het Fries. En er is misschien 4% van die belangstelling heeft voor het Friese theater. En er is misschien 2% van die dan belangstelling heeft voor een man die te diep die het helemaal wat Frederik dan wel in de drek te lonen komt en zo dit is het en je komt met filosofie bij en ja, dat mag jullie wel realiseren. Ja, maar net denken aan het publiek. Net denken aan het publiek. Nee, maar ik denk aan het publiek. Ja. Als ik wat mensen dan denk aan net in die remmende beschutting, maar wel een beetje dat ik denk, hier is de grens. Want ja, daar doet het toch voor? Dan mag je schreeuwen van jezelf. Ja. Ik ben een overdrachtskunstenaar. Ik doe het van mensen. Ja. Ja. En ik ben een beetje een pleaser. Ik wil niet dat ze het leuk vinden. Dat is wel een nadeel. Dat ben ik een beetje. Ja. Een beetje een
Nou ja, daar gaat het hier al een beetje oer, hè? Van, Ja. hij zit Nou er ja. op. Wist hij ooit Albert Mol zien in 30 minuten van Arjen Ederveen? Ja. Albert Mol weer de oud Beppe. Ja, die de fout nette weer. boetste, dat gaan de nette boetsters. Ja, Ja. En, fantastisch, ja. En Albert Mol het keusgebied uit. Ja. Nou, dat moet je ik maar door, hè? Ja. Ik heb eens een keer een vraag gehad voor een tv-spotje, voor een reclamespotje. Dat overigens een hele mooie zuster mij als oudman 9 uit het bad takelen moest. En toen heb ik toch, nou dat ook net. Want dat liep het mij voor de eerstvolgende keer dat ik weer in een mooi pakje op het toneel leuke liedjes zit te showen, net goed. Het moet wel iets meer om mijn hakken hebben dan dat. Maar in een toneelstuk neken, dat zou nog wel kennen? Als het een goed toneelstuk is en dat het functioneel naakt is en ik word er heel nog beter van. Dat ik denk van ja, dit past op dit moment precies bij wat ik denk en wat ik wil. Waarom was dat eigenlijk? Nou ja, je moet toch verrast worden terug waar het makkers. Maar leven, waarom je naar de baaien? Ja. Dat is toch net altijd waarom je naar neken en lelijk nee, het gaat net om een nekers natuurlijk. Maar wel in iets wat er tadacht natuurlijk vrij. Ja, oké, maar dan kies ik neken en bleed wezen in die geest. En dan kies ik... Er is een soort toneel... Met neken hanteren wordt als zijnde, ja, dat is het. Wat zou ik niet eens van, of de vorige keer van Shakespeare, een harkerig ding, een mens. Ja. Maar het betekent natuurlijk net dat een mens alleen nog neken, het staat voor verval en voor dingen. Je kan... Op allerhande manieren kun je demonstreren dat je onder boeim zit en dat er geen uitzicht meer is. Of wat dan ik maar. Laten we zeggen kwetsbaar is. Niet nekers, maar kwetsbaar is. Ja. Dat dorst ik in die gedichten. Ja. Dat is kruisgedichten, hij is die een mijnaam. Ja, ik heb hier mijn naam, maar dat is net zo'n kwetsbaar. Dat is een beetje grappig. Maar daar ben ik kwetsbaar erbij, maar het meisje nou op het duur maar een keerpie. Ja, want dat is kruist gedichten, omdat er dingen in kennen die het net op het podium kennen. Ik bedoel, want... Nee, dat is het net. Het zijn al die dingen die het eigenlijk wel op een podium kennen, aan net. Alleen door wisten ze het net en toen zei ze niet meer in mooi. En dit ook eigenlijk omdat het net op het podium hoort. Dan kiest dus wat ingewikkelder van gedachtenwijze. Maar dit is net zo ingewikkeld. Ik had dingen uit mijn handen vallen litten, krutte dingen, en me zelfs de hoed vol scholden. Soeg, grutte soeg. Nou ben ik ouder en liet ik volle vaker wat knoffelje, maar lietser. En ik skel net meer op mezelf, maar op de dingen, op de lietse dingen. Leersten roep ik lul, tje een oorwaskwast. Nou, mooi. Dat kist, het is diep, maar het is net dramatisch. Hè? Fijn gedicht, dank u wel, Ries. Ik ben aan het eind van uw speteerkamer. Ik wens jullie succes, maar de voorstelling op die 80ste jaar wordt een feest, denk ik, hè? Ik hoop het. Ja, en doe ik bedankt. Douche op een terp, bij gebrek aan een vulkaan. De groen is hier stabiel, de boel zal nooit spontaan. De boeien verdwijnen, trog een eetskok of wat oos. Er is maar één keer in een eeuw een wien of wetterhoos.